Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over het oosten van Oekraïne, want daar is Oekraïne slag na slag aan het verliezen. En zelfs enkele Oekraïners, waaronder Dennis, die bekend is van YouTube, begint nu de moed daar te verliezen. En ja, ik heb daar recent al een andere video over gemaakt, maar ik ga hem toch nog een keer herhalen, want ik merk dat niet iedereen die video gezien heeft of begrepen heeft. In die video heb ik 2 hamers gepakt. En die hamers die hebben in Oost-Oekraïne dit gedaan. Staal tegen staal. Wat is daar gaande? We gaan even naar het deep statement. We zien hier die uitstulping. Dat is wat Rusland dit jaar extra gehaald heeft. Avdiivka viel en vervolgens zijn ze daardoor gaan. Nog iedere dag gaat daar weiland naar weiland. Gaat daar verloren, of veld na veld moet ik misschien wel zeggen. Dus de Russen die hebben hier het goed voor elkaar. Dat offensief dat gaat. Het gaat heel langzaam, maar het gaat. En daar maken de Oekraïners zich druk om. Waarom kan je hier als Oekraïne niet zo heel veel tegen doen? Waarom moet je daar niet zoveel tegen doen? Nou, dat is onder andere die 2 hamers. Maar wat belangrijk is, is dat hier de logistiek van de Russen optimaal is. Er is geen plek in Oekraïne waar ze een betere logistiek hebben als daar. En er zijn een aantal dingen belangrijk in oorlog, maar logistiek is bovenaan de lijst. Je moet snel kunnen aanvoeren, je moet korte lijnen hebben, dat is positief. Als we nu ietsje uitzoomen, dan zien we dat, dit is Oekraïne, dat loopt hier, die grens, dat moet je me even, hier loopt de grens, moet ik hem even zien, want hier op Moldavië. Dus nu loopt de grens dus eventjes zo, want hij loopt uiteraard anders als je de veroveringen van Rusland even negeert. Maar dit is ongeveer Oekraïne. Hier ligt Kiev. Dus deze plek is voor Oekraïne het verste weg. De logistiek is hier het beroerdst. Terwijl die voor Rusland het beste is daar. Want Rusland heeft hier ongelooflijk veel zaken liggen, militaire zaken, die van belang zijn, kunnen snel aanvoeren. Moskou ligt weliswaar hierboven, maar hier, dit is voor Rusland een belangrijk punt, omdat ze hier gewoon altijd al veel militaire aanwezigheid hebben. Daarnaast hebben ze dit stuk al sinds 2014 in hun bezit, dus dat maakt ook dat ze daar gewoon goed gevestigd zijn. Belangrijk dus, dat je dus niet je vijand gaat bevechten op voor jou de meest ongunstige plek en voor de vijand de meest gunstige plek. Daarbij is de vijand sterker en daarbij is de vijand makkelijker in het verliezen van personeel en materieel. Ze hebben meer, ze kunnen meer verliezen, ze zijn bereid om meer te verliezen. Dat is dus niet de plek om je vijand te bestrijden. Waar val je dan wel je vijand aan? Nou, bijvoorbeeld hier, waar hij het niet verwacht, waar hij bijna geen soldaat heeft. Daar kan je hem raken, daar kan je een hele eenheid, 2 eenheden zelfs, deze 2 eenheden, die zijn al vrijwel verslagen. Daar kan je die eenheden verslaan zonder dat je zelf heel veel verliest. Dus dat is Oekraïne aan het doen. Dat is niet een eenmalig iets, dit is een stap in vele stappen om de Russen te verslaan, daar waar het voor jou gunstiger is. Deze afstand is veel korter dan deze afstand. Dus vandaar dat het ons ook voor Oekraïne van logistiek beter is om bij Sumy dan zoiets te doen. Ook zometeen als ze daar naartoe gaan, dat zou voor Oekraïne, en dat gaat gebeuren dit, dit zou voor Oekraïne ook veel beter zijn, want dit is voor Rusland weer heel erg ongunstig, want die moeten dan helemaal hier doorheen. Dus dat is voor hun het meest ongunstige plekje dit. Dus daar gaat Oekraïne gewoon een keer aanvallen. Dat weet ik zeker, het kan haast niet anders. Het enige probleem wat de Oekraïners hier hebben, is die rivier die hier loopt. Dus ja, dat is even lastig. En daar moeten ze iets voor verzinnen, want ja, dat is een kwetsbaarheid. Vandaar dat je nu in het noorden wat beter dit kan doen.
Maar laat het duidelijk zijn, en dat moet echt heel helder zijn, hier in het oosten, en ik zal me eventjes bijpakken, dit is de plek waar je Rusland niet gaat verslaan. Dit is ook niet de plek waar je de oorlog gaat winnen. En je verliest ruimte, maar laten we even eerlijk zijn, Rusland heeft dit gewonnen. Dit, je ziet het amper. Ik zal hem even in geel doen, dat is misschien makkelijker, dan zie je ietsje beter. Dit in 8 maanden, 9 maanden zelfs zo ongeveer. Dus zeg even, 8, 9 maanden heeft Rusland dat gewonnen. Hoeveel jaar gaat het kosten voordat ze dus, wat ze willen, want Rusland wil in feite in ieder geval dit hebben. Dit is wat Rusland toch zeker wel... nu moet ik hier doorgaan, zo. Dit is wat Rusland in ieder geval wil. Nou, dus de helft van Oekraïne. Dat is in ieder geval wel zeker. Dat zou wel hun doel zijn voor de eerste instantie. Maar ze hebben 9 maanden gedaan over dat kleine stukje. Dus daar moet je niet te dramatisch over doen. Ja, het gaat betekenen, als het tegen zit, dat de Russen straks dit helemaal hebben. Ja, oké, dat kan. Dat is niet leuk dat je dat allemaal nog weer gaat verliezen. Maar aan de andere kant, er is nog een enorm eind Oekraïne over. Als je dit hier ziet. Dus voordat Rusland daar helemaal is, zijn we al heel veel verder. Dus je moet er ook weer niet te dramatisch over doen. Het punt is, Oekraïne kan in Oost-Oekraïne gewoon niet winnen. Dus dan moet je daar zo min mogelijk vechten. Stel je nou voor dat je er meer soldaten heen brengt, meer materiaal heen brengt. Dat ga je dan allemaal verliezen, omdat Rusland daar sterker is. Als je daar meer tanks brengt, dan hebben die glijdende bommen veel meer doelen. Dus is het veel makkelijker voor de Russen om te zeggen, oh, dan moeten we ze daarheen. Dan is de kans dat die glijdende bom iets raakt ook veel groter. En Rusland heeft er heel veel. En Oekraïne heeft nog steeds niet de middelen, en mag het ook niet, om die vliegtuigen tegen te gaan. Om die vliegtuigen op het vliegveld al te raken. Dus het zou waanzin zijn als ze dan in Oost-Oekraïne proberen om meer te doen wat ze nu doen. En wat doen ze nu? Dat is vooral verdedigen. Een vechtende terugtocht. En dat heeft het voordeel daarvan, dat is dat je de vijand laat komen. Die moet dus uit zijn bescherming komen, die moet jou aanvallen. Jij probeert hem zo hard mogelijk te raken. En als ze dan eindelijk vlak bij de stelling zijn waar jij bent, dan ben jij daar al weg. Dan heb je al gezegd, oké, we gaan even 1 stapje naar achteren. En dan moeten ze weer opnieuw beginnen. En moeten ze weer zo'n dure aanval doen. En wat daar de bedoeling van is dus Rusland uitputten. En de wil om dit te blijven doen, om zoveel op te offeren voor zo weinig winst, om die ze te ontnemen. En hopelijk ook om Rusland zo hard te raken daarmee, dat ze gewoon zonder soldaten en zonder materieel komen te zitten. Ja, dat is een uitputtingsslag die heel lang duurt. Dat hebben we gezien in de Tweede Wereldoorlog. Het duurde eigenlijk zo'n 3 jaar totdat die slag gewonnen werd. In 1942 kwamen die geallieerden zo ver dat ze zeiden, hey, nu kunnen wij weerstand bieden en nu kunnen we onze strategie opleggen. Nou, dat is dus wat er toen gebeurde en in 3 jaar tijd is toen Duitsland uiteindelijk helemaal verslagen. Maar wat was daar allemaal voor nodig? Het duurde ongelooflijk lang voordat het zover was. Deze oorlog, in feite is Oekraïne nog steeds bezig om Rusland de wil op te leggen. De aanval bij Sumy in Rusland is de eerste keer dat echt Oekraïne zegt, hey, nu pakken wij het initiatief. Ze hebben wel kortstondig het initiatief gehad bij Kharkiv en bij Gerson, maar dat was kortstondig. Nu hopen ze dat ze langduriger en misschien wel definitief het initiatief pakken door te bepalen waar er gevochten wordt. En dat spel, dat is nu nog aan het spelen. Rusland speelt nog niet mee. Rusland blijft in Oost-Oekraïne aanvallen en zijn nog niet volledig gecommitteerd aan het aanvallen van Oekraïne in Rusland zelf. Nou, dat is dus nu gaande. Wie bepaalt er waar er gevochten gaat worden? En dan pas kan je je strategie aan de ander opleggen. Nou, als het de geallieerden al 3 jaar duurde om Duitsland te verslaan, kan je nagaan dat het geen kleine taak is om Rusland te verslaan. En je hebt nog niet eens het zover dat jij dus bepaalt hoe ver. Dus alsjeblieft, ga nu niet denken dat over 3 weken Oekraïne gewonnen heeft.
Dat kan niet. Het kan alleen maar op het moment dat Rusland het opgeeft. En wat is het winnen van Oekraïne? Het winnen van Oekraïne is alleen maar het de Russen uit Oekraïne jagen. Alleen Rusland kan deze oorlog stoppen. Alleen Rusland kan dat bepalen. Want Rusland kan zeggen van ja, we zijn wel uit Oekraïne verslagen en we zijn daaruit gejaagd over hoeveel jaar. Maar wij bepalen dat de oorlog gewoon doorgaat. Ja, dat kan. Dan zou dat zo'n slapende oorlog kunnen worden zoals Noord- en Zuid-Korea. Dat zou kunnen. Maar dat bepaalt dus Rusland. Oekraïne kan Rusland niet volledig veroveren. Dat zou waanzin zijn om dat te denken. Dus alleen Rusland kan zeggen, oké, nu geven we het op. Onze ambities om Oekraïne te veroveren waren te groot. En wij zijn wel een wereldmacht, maar zo sterk zijn we niet. Zoals ook de Verenigde Staten door het stof moest in 1975 toen ze Vietnam moesten verlaten. Zoals ook de Verenigde Staten door het stof moest toen ze een paar jaar geleden Afghanistan moesten verlaten. En zo zal ook Rusland door het stof moeten om Oekraïne te verlaten. En dat kan dus zonder kernwapens. Waarom zou het met kernwapens moeten? Amerika heeft zich ook verschillende keren echt moeten generen dat ze dat hebben verloren. En hebben toen ook niet gezegd, dan gooien we het plat met kernwapens. Dat gaat hier ook niet gebeuren. Het heeft geen enkele zin om kernwapens te gebruiken om dan je zin te krijgen. Daar ligt Oekraïne ook wel iets te dicht bij Rusland voor. Want zou je er nou over zeggen van ja, ik gooi kernwapens op Oekraïne, dan heeft Rusland daar net zoveel last van als Oekraïne daar last van heeft. Want ja, die straling die gaat ook al in Rusland komen. Dus het heeft geen zin. Daarbij zou het betekenen dat Rusland dan echt verloren heeft. Want ja, dan zijn dus ook de partners van Rusland, China, India, die zeggen dan ook van oh wacht, dit is een stap te ver. Nu ga je echt wel zo ver dat wij daar ook niks meer mee kunnen. Dus die kernwapens kan je gewoon zeggen van dat gaat hem echt niet worden. En dat gaat alleen maar gebeuren op het moment dat een Oekraïne Moskou gaat belegeren. Nou, zover is het nog net niet. Goed, dan wil ik erbij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. En druk dan ook op het belletje, dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl, schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!